Gelukkig is Caro Kroon van Spoont nog net zo vier dat ze boeten door aan de gang kan. Ze heeft een groot atelier in de oude LTS in de Ljouwerterwijk Nijlongen en werkt aan haar familievoorstelling Snorro. Van jong en oud dus. Tweeling of zo? Nee, wij zijn de soldaten. Ja. Oh. Wij werken voor de elfcommandanten in het stuk. Het is eigenlijk het verhaal van Zorro, wat iedereen wel kent. Dus de grote redder van het volk. Maar Snorro is een beetje de anti-held, zou ik maar zeggen. Dus hij heeft allerlei kleine ongelukjes, maar het idee is hetzelfde. Hij wil namelijk ook heel graag zijn grote liefde voor zich winnen. En nou ja, de vraag is of dat gaat lukken of niet. Nobody knows this cell block I see right now. En dat hinder, dat is zijn hinder. Ja, dat is eigenlijk Snorro's redding altijd. Want het is een supersnel paard. En wat we gezien hebben, dat is eigenlijk het dieptepunt van het stuk. Want daar is het paard gevangen genomen. En op die manier proberen de gemene elfcommandanten en zijn schurken proberen ook Snorro te vangen. Door zijn paard eigenlijk van hem af te pakken. Dus, Ken jij dat mopje van die cipier die last had van een vlieg? Hij sloeg zichzelf een bloedneus. Ah! Mooi stuk. Ja, prachtig. Zeker een leuk stuk. Is het om te lachen of om te huilen? Nou, het is om te lachen. Ja, eerder om te lachen. Ja. Eerder gespeeld? Ja, wel vaker. Ja, we zitten ook op een toneelopleiding, Friesland College, dus ja, we spelen wel vaker. Nou ja, laat ze gewoon maar op je... Vorig jaar won ze met haar voorstelling 2 gouden gurbes. En daar was ze dit hier zeker net verwonderd van. Ja, Oké, is prima. Ja, het gaat me niet om de prijzen, zeg maar. Het gaat me er gewoon om dat we weer zo'n hele toffe voorstelling maken met z'n allen. En ik hoop dat dat lukt. Het is allemaal heel spannend. Vrolijk paard. De spelers van Snorro hebben ook nog 2 weken te gaan. Op 30 juni keert het stuk in première.